exactement pour moi. Et je fais croire à chaque deux que l'autre m'a donné le double chaque fois. Et ma foi, il me croit, tous les deux. Je ne sais pas comment nous sommes, mais mon Dieu, que c'est bête un homme, mon Dieu, que c'est bête un homme. Alors, vous pensez deux. Un seul mot, c'est ennuyeux, c'est monotone et soupçonneux, tandis que deux, c'est vraiment mieux. Mon Dieu, que les hommes sont bêtes, on les ferait marcher sur la tête, facilement je crois, si par malheur ils n'avaient pas à cet endroit pressé des ramures de bois. Et leur faute un pauvre ombrageux. Je ne sais pas comment nous sommes, mais mon Dieu, que c'est bête un homme, mon Dieu, que c'est bête un homme. Alors, vous pensez deux. Ja, ik ga natuurlijk gewoon gelijk beginnen. Ja, nu. Het graag. is niet meer over nog een praat. Ja, hartstikke mooi. En ik kan ook echt gewoon bijna alles helemaal verstaan. En het is gewoon ook zo'n heerlijk stuk natuurlijk. Ja. En ja, wat ik denk wat je zou kunnen doen nog, is dat je... Want je karakteriseert echt wel heel duidelijk. Maar dat je daar misschien soms nog ietsje duidelijker in kunt zijn voor een tijdje en de afslagen. Want ik bedoel, je beschreef het net al even heel goed van je hebt er twee die jou voor wat voor diensten dan ook iedere maand iets overmaken. Ja. Daar gaan we daar niet meteen een beroepsgroep aan plakken. Maar het is natuurlijk qua constructie interessant, wil ik het zo zeggen. Twee sugar daddies, zeg maar. Ja. En dat zou je heel negatief kunnen spelen of zo. Van, weet je, ze zijn ook zo dom. Maar ik denk dat als je dit hebt opgetuigd, niet jij persoonlijk, maar jouw personage, dat er ook wel iets aan zit. En dat kan er misschien af en toe doorheen. Het is ook wel leuk. Ja, ja. En niet alleen maar het geld is leuk, Ja. maar en dat zit in de muziek ook wel echt. Dus je hebt die hommes, que c'est bête, les hommes. En je sais pas ce que nous sommes. En somme, dat kan een som geld zijn. Maar ook van, wat zijn we nou samen? Wat hebben we nou samen? Dus daar kun je misschien af en toe ook nog wat meer in spelen. Vind je het goed als we hem gewoon vanaf het begin nog een keer oppakken? En dan stukje bij stukje. J'ai deux amants, c'est beaucoup mieux, car je fais croire à chacun d'eux. Wat je bijvoorbeeld daar zou kunnen doen, is... heb je in je hoofd aan wie je dit zingt? Waar zijn... Ik bedoel, nu zitten we hier in de Bethlehemkerk in Amsterdam met allemaal mensen die me niet kennen. Maar hoe is dit een antwoord ergens op? Hè, dat zou kunnen van... heb jij eigenlijk een vriendje? Ik heb er 2. Ja. Nee, wacht even. Dat is veel beter. Ja. Want, of gewoon... Jongens, ik heb 2 vriendjes. Ja. Hè? En dus daar kun je... Maakt mij niet uit wat je doet, maar je kunt er een keuze in maken. Is het tegen je bestie? Ja. Of is het gewoon in een kroeg waar iedereen zit... Nou ja, ik vind het moeilijk, want hij komt altijd zo laat thuis. En hoe doe jij dat dan? Ja, ik heb er 2. Ik heb er 2 en ik doe het beetje zo. Ik weet niet precies wat we van elkaar zijn, maar... Ja. Dus daar kun je iets in beslissen. Okay. Misschien het hele, of voorspel, maar... Of, je kan ook wel, hoor.
Dat doe maar even wel. Even. Nou. J'ai deux amants, Nee. c'est beaucoup mieux. Ja, dat is nog niet wat... Car je fais croire à chacun d'eux que l'autre est le monsieur sérieux. Ja, leuk. Dus zoiets zou ik bijvoorbeeld doen. En dan ga je natuurlijk serieus de eerste echt gezongen noot. Ja. En die kun je gewoon ook preppen. Want dat kan, nu lijkt het alsof je iets overvalt. Oké. Want dan denk je, je zit heel mooi in het parlando. J'ai deux amants, c'est beaucoup mieux. Maar ook, weet je, die ander... Ik laat altijd die ander geloven van dat is de echte, zeg maar. Ja. Dus die kun je ook, que l'autre, die kun je ook eigenlijk al zingen vanaf het begin van die zin. Oké. Dus misschien nu direct op het begin. J'ai Ja. deux amants. Hoe doe jij dat dan? J'ai deux amants, Kom op. c'est beaucoup mieux. Car je fais croire à chacun d'eux Maar wat dan? que l'autre est le monsieur sérieux. Ja. Sorry dat ik je meteen stop. Ik zou die meteen doen. Que l'autre est le monsieur. Dat je die vanaf de eerste F, wat is het, al echt Ja. zingt. Dus Ja. j'ai deux amants, c'est beaucoup mieux. Car je fais croire à tous les deux. En die gewoon echt als een Puccini-frase. Oké. J'ai deux amants, c'est beaucoup mieux. Car je fais croire à chacun d'eux que l'autre est le monsieur sérieux. Mon Dieu, que c'est bête, les hommes. Ja, en die misschien ook nog meer gezongen. Mon Dieu, que c'est bête. Oké. Want dan is het zo, je hebt een prachtig timbre en je kunt heel goed vertellen. Maar dat spelen tussen van, nu spreek ik gooi ik even wat weg. Ja. Maar nu, ik kan wel zingen. Ja. Want het is geschreven voor Yvonne Printemps. Ja. En dat was, geloof ik, toen de vrouw van Sacha Guitry die de tekst schreef. Dus je denkt ook, wat speelde zich daar thuis eigenlijk af? Dat hij haar dit nummer gaf. Maar goed, dat weet ik niet. Maar zij stond er onbekend in die tijd dat ze dat dus heel erg met groot gemak kon. Ja. En eigenlijk ook echt die opera-carrière had kunnen hebben. Dus ik zou dat ook altijd even laten horen, zeg maar. Oké. Que l'autre, misschien que l'autre... Que l'autre est le monsieur sérieux. Mon Dieu, que c'est bête, les hommes. Ils me donnent la même somme, exactement pour moi. Et je fais croire à chacun Ja, precies. En dan d'eux. zou ik die weer zingen. Et je les donne exactement par moi. Et je vais croire. Dus een beetje channel je Carmen, zeg maar. Oké, ja. Ja? Mon Dieu, que c'est bête, les hommes. Mon Dieu, que c'est bête, les hommes. Ils me donnent la même somme, exactement pour moi. Et je fais croire à chacun d'eux que l'autre m'a donné le double chaque fois. Et ma foi, il me croit, tous les deux. Ja. En daar zou bijvoorbeeld ook weer... Ik zou daar heel erg mee spelen. En niet per se nu, maar gewoon... Wanneer zeg ik en wanneer zing ik. Dus wat je kunt doen is... Il me croit, tous les deux. Oh ja. En die bijvoorbeeld wel helemaal zingen. En dan denken wij... Heeft ze het nou over het geld? Of heeft ze het van... Nou, hij was vandaag een beetje moe. Ik ga naar Jean-Jacques. Hè? Tous les deux, tous les deux. En dat dubbele gevoel, dat kun je aan ons ontzettend meegeven... door heel bewust te kiezen. Nee, nu ben ik het echt aan het zingen. Want dan denken we, hé, nu zingt ze echt. Wat bedoelt ze nou? Ja. En dat doet er niet toe wat je echt bedoelt. Ja. Maar dat geeft een heleboel aanknopingspunten voor ons als luisteraar... van wat er misschien onder ligt. zeg maar. Ja. Dus de double somme... Ja. Il me donne la même. Il me donne la même somme, exactement. Precies. Toch, of niet? Vandaag. Ja. Ja. Il me donne la même somme, exactement pour moi. Et je fais croire à chacun d'eux que l'autre m'a donné le double chaque fois. Et ma foi, il me croit, Ja. il me croit, tous les deux. Je ne sais
zou ik iets meer gezongen houden. Oké. Want het is zo'n soort grensgebied van... is dit nou wat we musical noemen, hè? Dus is het een beetje smoky of weet ik wat. Maar je kunt prachtig zingen, dus dan hoef je dat niet te veel op te zoeken, zeg maar. We zijn eraan gewend dat iemand die eigenlijk geen sluitende stembanden heeft... dat soort stukken zingt. En dan klinkt het een beetje zo. Oh ja. Maar als je zo'n mooi instrument hebt, dan zou ik daarop blijven spelen, zeg maar. Precies daar. Je ne sais pas comment nous sommes, mais mon Dieu, que c'est bête un homme. Ja, en ik zou hem echt zingen. Dus het is heel mooi wat je doet, want je zegt van... ja, ze zijn gewoon heel dom, mannen. Maar ik kan ook niet echt zonder ze, maar ze zijn wel dom. Ik heb er wel 2, maar natuurlijk ook omdat ze dom zijn, maar ik heb er wel 2. Hè, dus het is de hele tijd dat van... ja, nee, doe het niet, maar nog wel even wat sneller of zo. Hè, dus, en ik denk gewoon, wat wij doen is zingen. Dus overal waar je kunt zingen en het even niet kunt doen, zou ik het meteen doen. Et mon Dieu, que c'est bête un homme, un homme, un homme. Dat je hem blijft... In de gaten houdt, heb ik nog steeds de kwaliteit die ik wil, zeg maar. Et mon Dieu. Sorry. Of ik ken het niet aan mijn hoofd, dus je moet niet... Zing me niet na. Je ne sais pas comment nous sommes, mais mon Dieu, que c'est bête un homme. Ook wel leuk. Ook wel leuk. Mon Dieu, que c'est bête un homme. En dat is een moment waarvan ik denk, eigenlijk als je dit in... Je hebt nu een broek aan en weet ik wat. Maar stel je voor, dit is, wat is het, jaren 20... en je hebt die grote rolbe. Dan is dit van, ik kan ook naar de hoogte. Dus eigenlijk staan, voeten, je hebt dan hakken en weet ik wat. Maar, mon Dieu, que c'est bête un homme. Maar het is ook, je hebt het ook goed voor elkaar. Ja. Hè? En een inkomen iedere maand, wat ook nog steeds iedere maand kennelijk omhoog gaat. Want dan denken steeds die ander moet weer. Dus dat is echt... de zanglessen zijn betaald al. Dus dat kun je even laten horen. Ook nu? Ja. Of iets ervoor, zodat we die opbouw hebben. Ja. Ja. Mais mon Dieu, que c'est bête un homme. Ja. Mais mon Dieu, que c'est bête un homme, un homme, un homme. Mon Dieu, que c'est bête un homme. Alors, vous pensez de... Ja, mooi. En wat ik zou doen, ik denk dat je er nog meer gewoon de zaal kunt vullen. Want het is ook een ode aan die mannen. Ja. Et alors, vous pensez de. Dus ik zou hem niet klein wegnemen qua spelen. Maar ik zou gewoon blijven, ja jongens. En ik heb er 2. Ja. Dus die ga je niet van, ja, wat moet ik er nou mee? Nee, dit is wel echt entitlement of zo, weet je? Ja. Ja. Et mon Dieu. Of wat de tekst ook is. Mais mon Dieu, que c'est bête un homme. Ja, en dan 1 keer met lachen vanaf het begin. Mais mon Dieu, que c'est bête un homme, un homme, un homme. Mon Dieu, que c'est bête un homme. Alors, vous pensez de... Ja. Tudum, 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 tudum. Un seul amant. Precies. En die zou ik doen, weet je... Ik doe ook niet 2, want un seul amant... c'est ennuyeux. Gewoon, weet je, eentje is gewoon onzin. Ja. Dus die zou ik ook meteen, wat je ook gedaan hebt aan het begin... nu zeggen, nee, joh, ik ga er niet eens over discussiëren. Ja. Gewoon, un seul amant, c'est ennuyeux. Ja. Dus... Padum, dodum, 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 dodum. Un seul amant, c'est ennuyeux. Ja, precies. En nog, sorry dat ik je steeds onderbreek, hoor, maar we hebben maar ook maar heel kort. Doe maar. Dus un seul amant, c'est ennuyeux. Gewoon A plus A, of A, B, C. Ja. We gaan niet... Het is niet... dus ik zou geen twijfel toestaan. Ja. Un seul amant, c'est ennuyeux. Punt. Geprobeerd? Nee.
en dan, want je doet ook heel mooi va-et-vient, zeg maar, in de achtste noten. Dit zijn allemaal achtste noten, dus dat kun je wat flexibeler maken. En dit is precies de plek waar ik dat niet zou doen. Oké. Want ze zingt dan, weet je, één amant is saai. Het is monotoon en beetje, vervelend, toch? Ja, Of ennuyeux. achterdochtig. Ja. Ja. Pa, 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 pa. Dus die zou ik echt zo doen. En misschien wel echt gezongen, maar... C'est monotone en da-di-da. Dat je echt doet... ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Pa-da-da-di-da-da. En zo ben jij niet. Ja. Hè? Un seul amant, c'est ennuyeux, c'est monotone et soupçonneux. Ja. Tandis que deux, c'est vraiment mieux. En ook daar, tandis que deux, c'est vraiment mieux. Dus die zou ik bijvoorbeeld weer losgooien. Oké. C'est monotone et soupçonneux. Tandis que deux, c'est vraiment mieux. Die kan je dan flexibeler doen. Oké. En dan heb je, het zijn allemaal kleine microfrasetjes. Maar hoe meer jij peper en zout daar en kleurtjes in hebt... hoe meer wij ook denken, hé, wat gebeurde er nu? En nu gaan we daar naartoe. Dus... Un seul amant, c'est ennuyeux, c'est monotone et soupçonneux. Tandis que deux, c'est vraiment mieux. Mon Dieu, que les hommes sont bêtes. Ja, en nu zou ik ook weer doen... Mon Dieu, di, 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 di. Bijna alsof je betrapt wordt. Want hè, je kunt dan denken van, nou, nu ga ik weer lekker zingen. Oh ja, die mannen. Ze zijn dom, sorry. Ik dacht misschien dat ik enthousiast was. Nee. En dat is natuurlijk steeds... Ja. Mon Dieu. En het voordeel daarvan is dat het helpt om gewoon lekker te zingen. Ja. Daar? Ja, gewoon... Mon Dieu. Mon Dieu, que les hommes sont bêtes. On les ferait marcher sur la tête, facilement, je crois. Si par malheur ils n'avaient pas à cet endroit précis des ramures de bois qui leur font et leur font un pauvre ombrageux. En dit is het enige stukje wat ik net ook niet heel goed kon verstaan. En tegelijkertijd is het ook een heel geestig stukje. Want wat beschrijft ze hier? Ze zegt, ja, die mannen doen alles. Ik kan ze gemakkelijk op hun hoofd laten lopen. Ja. Easy peasy. Was het niet dat ze daar takken van hout hebben? Is daar Ja, maar precies. haar. Ze hebben gewoon... Ze hebben, en dat is ook een beetje... Ze denken ook maar aan één ding. Aan bepaalde takken van hout en weet ik wat. Dus je wil er niet over uitweiden, dat doet ze ook niet. Maar het wordt wel eventjes genoemd. Ja. Je zou ze op een kop kunnen zetten, maar dat kan niet. Want daar zit eigenlijk alleen maar één ding dan. Hè? En dan is het door les hommes, ja. Dus daar is, je wil tegelijkertijd even dat we het goed kunnen verstaan. En we hebben het er verder ook niet over. Nee. Van, zei ze dat nou echt? Of is het gewoon beeldspraak? Ja. Hè? Het gaat over bomen en takken en de natuur. In de klassieke muziek is dat wel vaker. Maar er zit hier toch iets bij dat je denkt... ze krijgt geld van hem. Ze denken maar aan één ding. Dus dit... En dat weet je natuurlijk ook. Ja, si par malheur. Dus let daar eventjes op. Ja. Dat je gewoon in het zingen... En ook, er is... Ik kon niet precies volgen waarom ik het niet verstond. Oké. Maar misschien als je het weet, dat het al beter is. Si par malheur il n'avait pas à cet endroit précis des ramures de bois. Ja, ik denk dat het is voor een stuk, omdat er misschien een adem bij mag. Si par malheur. Ja, precies. Ja, misschien kun je iets meer si par malheur il n'avait pas. En daar of een adem, of in ieder geval de zin nieuw beginnen. Oké. Want anders, dat is precies wat ik niet hoorde. Ja. Si par malheur il n'avait pas à cet endroit précis des ramures de bois Ja. qui leur vont. En de ramure de bois is even wat we moeten horen. Dat zijn die grote takken. Ja. Hè? Si par malheur il n'avait pas. En dan is het à cet endroit. Die zou ik even à cet endroit précise des ramures de bois. Dus zeg je à cet endroit. Het is even een steen die je in de vijver laat vallen van ja jongens of ja meiden. Ja. We weten wat daar zit in dat hoofd. Ja. Hè?
Si par malheur il n'avait pas à cet endroit précis des ramures de bois qui leur vont et leur font un beau front ombragé. Je ne sais pas comment nous sommes. Ja, die zou ik weer groot doen. Veel beter te verstaan daarvoor. Oké. Ik zou gewoon over nadenken, een beetje gewoon testen ook. Je hoeft nu niet te lang op te zitten, maar dat je denkt... oké, wacht even, dit is wat ik weer even wil verkopen... en dan ga ik er ook weer mee door. Ja. En deze zou ik echt ervan genieten dat je zingt. Dus neem bij wijze van spreken maar echt zo... doe iets met je armen of even breed, dat het even weg kan. Oké. Vanaf daar? Je ne sais pas comment nous sommes, mais mon Dieu que c'est bête un homme, mon Dieu que c'est bête un homme. Alors, vous pensez Ja, en ik zou ook die Cusebette... dat is de noot die gewoon prachtig in je stem ligt en heel goed klinkt. Maar als we het geluid niet zouden hebben, dan zouden we denken dat het misschien niet zo was. Want je gaat gewoon in concentratie. En ik zou gewoon proberen, want die noot zit er. Maar ik zou gewoon proberen ermee te lachen. Voor het geval dat hij er niet is, dan heb je in ieder geval nog gelachen. En hij is er. Ja. Want nu is het zo dat je denkt... Dat je denkt, wat denkt ze allemaal? En dan denk ik, ja, maar die noot klinkt prachtig. Dus wil je die nog een keer doen? Ja. En gewoon Ja. lachen. Mon Dieu que c'est bête un homme. Ietsje eerder, want dan heb je meer kans om erin te komen. Mais mon Dieu, que c'est Ja, bête. precies. Mais mon Dieu. Mais mon Dieu que c'est bête un homme. Mon Dieu que c'est bête un homme. Alors, vous pensez Yay. Super. Ja. Mooi. En als puritein, dan hoor ik je de kleine versieringen doen. En daar snap ik ook van dat je denkt... oké, het komt nu weer, het komt nog een keer. Een homme. Ze staan er niet. En ik kan me ook voorstellen dat op het moment dat je gewoon nog veel meer zelf ook uitpluist... Wat verkoop ik nu, hoe? Dus zeg maar, waar spreek ik, waar zing ik? Dat je ze niet per se nodig hebt. Oké. Want ik weet niet, of doe ze nog een keer en dat ik denk van, die staan er gewoon. En dat ik verbaasd ben dat ze er niet staan. Ja. Maar nu dacht ik, ja, volgens mij weet je niet helemaal... of denk je van, ik moet het nog een keer doen. Maar met een versiering wordt het wel zus. En dat is eigenlijk een versiering, daar hebben we het straks... gaan we een prachtige Mozart-aria doen, daar zitten er zeker een paar in... Of het vergroot echt iets uit. En als het dat niet doet, dan is het eigenlijk... Ja, dan is het heel frivol, maar dat is hier ook niet per se. Ja. Dus wil je... ik bedoel, kies maar wat je wilt doen. Of je het even met wil doen en even wil verkopen waarom ze er niet staan, maar je ze wel doet. Ja. Of doe het een keer dat je denkt, oké, ze staan er niet, dus ik doe ze ook niet. En ik ga nu met wat ik met klank kan, en je kan heel veel met klank en met tekst... ga ik iets doen waardoor ik toch niet denk, het is misschien te saai... want ik heb het al 4 keer gezongen. Ja. Ja. Dus je hoeft ook niet te zeggen, ik ga nu versieren of niet. Ik merk het wel. Ja. Maar... Dit is... misschien ietsje eerder, want dan kun je kijken... Ja. want soms zit het ook ervoor. Ja. Je ne sais... dat vroeg me nog af. Precies. En dat soort dingen ook. Dat is dus achtste puncteert 16. Je ne sais pas. Dus dat zou ik ook af en toe iets accentueren. Okay. Dus, want soms is het papam papam en hier is het pam pam papa. Ja. Huden, di, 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 di. Je ne sais pas Ja. comment nous sommes, mais mon Dieu que c'est bête un homme. Heel mooi. Mon Dieu que c'est bête un homme. Alors,
Want nu dacht ik gewoon, oh, dat zal er wel staan. Ja. Omdat het gewoon klopte met elkaar. Ik denk dat je bijvoorbeeld met nous sommes... Het gevaar kan zijn somme. Dus je kunt er ook voor kiezen, zeker de tweede of derde keer. Nous sommes. Dat je die nous een beetje breder Oké. maakt. Je ne sais pas, dat je die echt een beetje lang... Jan-Paul, die vangt je wel. Je ne sais pas comment nous sommes. Nous sommes. Oh ja. Nous. Wij zijn wel samen. Ja. Maar wie is dan wij? Jij weet niet. Het is dinsdag of woensdag. Ja. Maar dus je kunt de eerste keer spelen met somme. En je kunt ook, en dat hoef je, het fijne is... Je hoeft het niet te beslissen, je hoeft het niet te delen. Nee. Maar als je het als optie hebt... Dan kun je in een concert opeens voelen... wacht, ik ga deze kant op of hier. Nog één keer die plek. Je ne sais pas comment nous sommes, nous sommes. Ja, en doe nou eens... We gaan hem even testen. Jan-Paul testen. Dat is ook altijd een goeie. En ook, want als je dit met orkest doet, moet het ook kunnen. Want het zijn niet veel noten. Dus als je hem echt langer wil, doe hem echt maar langer. Oké. Dus je ne sais pas comment nous sommes, nous sommes. Mais mon Dieu, que c'est bête un homme, un homme. Mon Dieu, que c'est bête un homme. Alors, precies. Gewoon, weet je, je kunt het echt stretchen en doen. Oké. En als je maar hoort waar het vandaan komt. Dus oké, Ja. nu hang je op een achtste of nu hang je op een kwart. En dan kun je met heel veel wegkomen. Dus stel hem maar op de proef. Hij is hier ook... ja, precies. Vanavond nog een eindexamen. Je ne... Misschien iets ervoor, zo, ja. want het is een lastige plek. Precies, als je gewoon dat speelt. Ah, beau front, ombrageux. Misschien even dat hele stuk met die takken nog een keer. Dat is gewoon leuk. Si par malheur. Ja, Ja. Si par malheur. Is dat goed? ja, si par malheur. Si par malheur il n'avait pas